Als je in de winter moe wakker wordt, begin niet met koffie. Begin met je ontbijt. Hi, ik ben Yishan Chen van Acupunctuur en Gezondheidscentrum Chen in Rotterdam. Dit is onderdeel van het thema Yang Seng, preventieve zelfzorg en holistische welzijn om een lang en vitaal leven te bevorderen. Veel mensen hebben in de winter lage energie, craving en zwaar gevoel na eten. In Yang Seng zeggen we, je spijsvertering is als een vuurtje. Als je daar iets kouds op gooit, moet je lichaam het eerst opwarmen. En dat kost energie. Dus warm ontbijt. Hier zijn 3 makkelijke opties. Havermout met kaneel plus een beetje walnoot. Rijstepap ofwel congee met kip of ei. Hartig is top in de winter. Miso of groentesoep als je geen trek hebt in iets zoets. Geen tijd in de ochtend? Doe dit. Maak het 's avonds klaar. Of kies voor restjessoep. Warm hoeft niet moeilijk te zijn. Het moet haalbaar zijn. Wil je dat het een 7 dagen ontbijtplan maakt? Klik op volg en reageer met ontbijt.